Goedemorgen. Goedemorgen. Vandaag voor de eerste keer 130 op de afsluitdijk mogelijk. Ja, klopt. Maakt u daar gebruik van? Ja, ik maak er zeker gebruik van, ja. Na een lietse stekproef van Omroep Friesland, die al gauw blieken dat een soort automobilisten gebruik maakje van de mogelijkheid om van jou het al hudder rijden te kunnen. Het eerste experiment van Den Haag met een nieuwe maximumsnelheid van 130 kilometer wordt dankbaar accepteren. Nu mag het geoorloofd 10 kilometer harder, dus ja, als je geflitst wordt dan heb je geluk. Gaat 10 kilometer van de boete af. Dat dat meer belastend is voor het milieu, zegt u niks? Ja, maar zou dat nou echt zoveel uitmaken? Ik heb niet het idee dat het al heel veel uitmaakt, die 10 kilometer. U trapt lekker het gaspedaal in. Ja, 130 vind ik kunnen, ja. Doel wie om voor van een montol voeren het snelheidsexperiment met speciale verkeersboeren duidelijk te maken. Maar dat slag er net. Dat je nou hudder als 100 kilometer op de afsluitdijk rijden maaien, dat hebben we op de boeren jongen. Maar hoe hut je dan voor rijden maaien, 130 kilometer, dat is nog net bekend. Want dat moet op deze boeren staan. Maar die ben nog hermetisch aangeplakt. Nee, wat onrinprobleemkes slag het Rijkswettersteed dan dogs om 2 uur heen de nieuwe maximumsnelheid zichtbaar te maken. Omroep Friesland had al eerder aantoond dat als je met 130 kilometer over de afsluitdijk rijdt, in steeds van 120, je een tijdwinst hebt van 63 seconden. Maar de wet zijn dat als je 139 op de kilometer teller hebt, dat je terug het correctiepercentage nog heel tijd boertevrij rijden. En als je naar Amsterdam wil, dan scheelt dat dus echt. Dus ik zou zeggen, gas. Hoewel enkele automobilisten dus roemuit tajouwen dat zelfs 130 kilometer haar net hut genoeg is, liet de politie weten dat het snelheidsexperiment net broekt worden zal voor extra controles. Ik zal proberen een beetje aan de snelheid te houden, maar ik moet heel eerlijk bekennen dat het vaak wat harder is. 140 wel. Ja, gelukkig kan mijn auto maar 150, dat scheelt.